En internationaal, hoe heb je dat? Want je bent ook nog Global Brand Manager Ja, voor Milo Me. Dus je hebt 30 landen die allemaal een andere taal spreken. Die eigenlijk ook een eigen marketeer of eigenaar hebben. Die misschien zelf denkt, hier wil ik net iets anders over vertellen. Ik weet, je hebt misschien wel Zwitserland en Duitsland, waar Duits net misschien een beetje anders is. ja, Hoe ga je om met de distributie van die content? ja. Nou, dat is na een paar jaar met Milo Me dacht ik van ja, hoe kunnen we nou die distributeurs ook verder daarin meenemen? Want een deel van ons team zit dus in Duitsland. En daardoor zit zij ook helemaal in de Duitse markt. Ik zit natuurlijk voor Nederland en België. Maar we hebben nog veel meer distributeurs. Hoe zorgen we er nou voor dat zij ook dat Milo en Me gevoel hebben? En dat ook nog eens kunnen doorgeven aan hun opticiens? Ja, Nou, sowieso, we hebben toen gekeken naar de meest verkovende distributeurs. Er blijven een stuk of 15 over. Het begon met 10, geloof ik, en nu 15. En dat wordt dan in... Sorry? het groeit steeds, wordt steeds meer. Ja, Ja. ja, en ook, ik bedoel, het wordt al in 30 plus landen verkocht, maar dat gaat dan vaak ook weer via andere landen of toch weer heel weinig. Maar we hebben nu gezegd van nou, deze 15, dat zijn echt de mensen die het allermeeste doen. En die zijn ook enthousiast over het merk, dus daar richten we ons op. Hebben internationaal daar gewoon een website gemaakt van Milo Me, waar een login zit. En daar staat dan per campagne, staat dan de hele storytelling en downloads. En de distributeurs krijgen ook ongeveer maandelijks of 6 wekelijks krijgen ze een Milo mail. En dat is dan een update over de brand en wat we allemaal voor nieuwe dingen doen. En zetten we dat er nieuw materiaal online staat. En dat kunnen ze dan allemaal downloaden met open files erbij. Zodat ze zelf vertalingen kunnen invoeren. Of voor flyers of voor van alles. Blogs. Ja, en zij kunnen dus ook die website gebruiken voor hun eigen B2C marketing. Want ze kunnen vertalingen aanleveren voor de site, bijvoorbeeld Hongaars. Dan zorgen wij ervoor dat de website in het Hongaars komt met een Hongaarse uitgang. En dan kunnen zij die website gebruiken voor hun B2C marketing in dat land. Ja. Ja, Wauw. dus het is eigenlijk tweeledig. En het helpt ook heel erg dat we dus ook door die vertalingen dat we heel goed contact hebben gekregen met die distributeurs. Want als je bezig bent van wij gaan voor jou, bijvoorbeeld voor de Hongaarse of de Sloveense markt, gaan wij ook een B2C website maken. Die kan jij delen op je social media. En dan ga je daar samen aan werken. En dan leer je iemand ook kennen. En zij leren ook de brand beter kennen. Ja. En daardoor wordt ze ook veel enthousiaster daarover. En als ze dan Milo mail krijgt van we hebben wat leuks voor jou, wat nieuws. We hebben leuke video's gemaakt voor kerst. Kun je delen. Ja, en we doen het samen. We vragen altijd, wat voor foto's heb jij dan behoefte aan? Of wat werkt goed in jouw land? En dus je krijgt veel meer een dialoog. In plaats van dat je gewoon dingen over de schutting gooit. En zoek het maar uit. Ja, en ik denk omdat je echt ze als partners ziet. Dat doe je bij de optiek. Daar zie je ze als partners. Van wij doen dit samen om de brillen naar de kinderen te krijgen. Maar dus ook naar de internationale distributeurs. En dat het niet is, succes met je been. Hier heb je de doos met brillen en go for it. Ja. Het is echt, we doen dit samen. En zelfs in het Hongaars zorgen wij dat jij kunt communiceren. Ja. En hoe lang ga je dan van tevoren, gaat het naar de distributeurs? Dus als je zo'n campagne hebt in maart bijvoorbeeld of zo. Ja. Dan wanneer neem je ze mee in zo'n loop? Dus wanneer start die communicatie? Ja, 4 tot 6 weken daarvoor, zodat ze dat kunnen voorbereiden. Maar ze weten al wel dat er iets aankomt. Ze weten wanneer ze nieuwe dingen kunnen verwachten. En dan zetten we het online en dan kunnen ze het voorbereiden. En dan, Wauw. dan kan het launchen. Nou, en het is echt wel heel knap hoe jullie dat met zo'n klein team eigenlijk allemaal geregeld krijgen.